geboren in 1949, heb ik de hele opgang en wording van Pa gezien. Een zelfportret van mijn vader in 1945. Dan zie je dus dat hij in heel korte tijd van het schuchtere dorpsjongetje zonder baard en met keurig gekamde haartjes zijn kunstenaarschap heeft omarmd. Zei het in eerste instantie met tegenzin, want hij wou helemaal geen kunstenaar worden, maar je bent het of je bent het niet. En als hij dan naar Amsterdam gaat, dan heeft hij toegegeven dat hij het is en dan schildert hij zichzelf ook. En het interessante aan dit portret is dat het er eentje in een enorme reeks is, want de man heeft zijn hele leven door zelfportretten geschilderd en getekend en in lino's en in brons, et cetera, om zichzelf te controleren. Sta ik er nog goed in of ben ik van de weg af? Vandaar dat er nadrukkelijk een aantal zelfportretten in de tentoonstelling zitten. Als Pa terugkomt uit Amsterdam in 1948, dan heeft hij die Rode Academie gedaan, krijgt geen kerkelijke opdrachten. Dan komen de kindertjes langzaam aan en dan heeft hij dus een probleem. Maar dan is er een dissidente kaplaan die samen met zijn pastoor in Eigelshoven denkt dat dit kan niet en die gaan de man dan wel opdrachten geven. Dat is de latere pastoor Jozef Pfennings. Hij staat hier op samen met Ilse Frankenthaal. Dat was een Jodin die uit concentratiekampen kwam, gruwelijk mishandeld en die was helemaal kapot gemaakt. Letterlijk en figuurlijk, die is door de gemeente Brunsum toen omarmd. Maakte daar tentoonstellingen in een gemeentelijk gebouw. En daar staat ze dan op samen met mijn moeder. De twee beelden die hier staan zijn allebei uit 1953. Hiervoor is relatief grafisch in de uitwerking van de koppen. Christus met de goede moordenaar en aan de achterkant Maria van Zeven Smarten. Die Christus daarnaast, waar de kop ongeveer naast de rom staat, is uiterst spraakmakend. Heeft hij in 1953 gemaakt voor de kerk in Ohé en Laak. Er was toen nog een bisschoppelijke bouwcommissie die dus heel streng keek of alles wel klopte bij kerkenbouw en de uitmonstering daarvan. En die hebben dit toen uit de kerk laten verwijderen. Want het was godslasterlijk, want gewild primitief. Terwijl het dus een spectaculair beeld is. Beide gaan overigens naar als schenking naar het Catharijnenconvent in Utrecht. Twee beelden uit 1962. Het veel voorkomende onderwerp man-vrouw. Je ziet het in schilderijen, met name ook in grafiek en tekeningen. En later dan weer in beelden. En dat is dan heel profaan en heel religieus. Een sublieme Pieta. De lijdende Christus op schoot bij Maria. Hier zie je ook weer hoe de blok het beeld heeft laten dicteren. Of, anders gezegd is, hoe hij het beeld uit het blok heeft bevrijd. Pas tegen het eind van zijn leven heeft hij geconstateerd, eigenlijk tot zijn eigen verbazing, dat hij zijn hele oeuvre lang engelen heeft gemaakt in allerlei technieken, ook geschilderd. En die worden steeds extremer. Hij noemt beide beelden ook engelen. Voor de gemiddelde publiek zal dit absoluut niet voldoen aan het beeld van een engel. Maar dat doet er niet toe. Voor hem waren dit dus engelen. Dit is dan een uiting van zijn maatschappelijke betrokkenheid. Vrouwen van Srebrenica. We kennen allemaal de grote wegkijkoperatie die Nederland nog steeds kenmerkt als het over Srebrenica gaat. 1995, inmiddels 27 jaar geleden. We doen er niks mee. We laten die mensen zelfs in de steek daar. Pa heeft in 1995 al deze aanklacht gebeeldhouwd, die dan de vrouwen van Srebrenica, die dus achterblijven als weduwe of als moeder van vermoorde zonen, die ook nog een keer verkracht zijn. En het is een monumentaal beeld.
Het is gekapt uit één stuk notenhout. Het is de onderkant van een gigantische walnotenboom. Die omgezaagd werd omdat die rot was. Vandaar dat de boom ook hol is. En dan weegt het beeld nog steeds honderden kilo's. Ja. Nou, als je hier naar zo'n buxuspaal kijkt, van twee vrouwen die boven elkaar staan, waarbij de ene voortkomt uit de ander, dan zie je de hele buxusstam er nog in. En dat is kenmerkend. Hij heeft heel vaak het materiaal, het beeld laten dicteren, of beter gezegd, het beeld zat er al in, hij heeft het alleen uit het materiaal gehaald. En dan krijg je dus dit soort wonderbaarlijke beelden. Wat we hier willen laten zien is de veelheid aan technieken en het feit dat hij dus allerlei technieken combineerde. Je hebt voor de hand liggende lino's of houtsneden of tekeningen in potlood, comté of krijt of houtskool, maar ook allerlei gemengde technieken en technieken die hij min of meer zelf ontwikkeld had. Deze mevrouw, een langdurige muze, bleek alles in zich te hebben. Er zijn van haar tekeningen, linosnedes, beelden en dit soort prachtige schilderijen. Dat is allemaal wat later, hè? 79 en de jaren 80. Daaraan vooraf gaan de jaren 60 en 50, waarin hij schilderkunstig heel sterk was. En dan krijg je dus dit soort boerenkoppen of iets verfijnder het portret van mijn moeder daarachter. Ja, dan hebben we hier mijn oudste zus Anneke nog, die vooral prachtige gedichten heeft geschreven. Die zelf heeft geïllustreerd met kleine collages of met druksels. Ook wel wat loswerk gemaakt, doosjes versierd. Interessant is ook dat er een bundeltje is wat mijn vader voor haar geïllustreerd heeft. En een ander interessant bundeltje in een doosje, zoals ze dat vaak deed. Het gaat over mijn broer Frans, die in 2003 gestorven is. En Frans was beeldhouwer en dan moet je naar die kant en dan zie je dus 6 beelden van Frans die na een heel turbulent bestaan uiteindelijk in 1994 terugkomt naar Ulestraten. Beelden voor mijn vader zou gaan voorhakken, want hij had problemen met een oog. En dan bij de eerste steen komt er al een eigen beeld uit. En dan is zijn verklaring dat het niet vreemd is, want hij heeft het gereedschap van mijn vader gebruikt en dat kende de weg. Het interessante aan Frans is dat hij geen opleiding heeft gehad en dus dingen met steen heeft gedaan die je in een opleiding afgeleerd krijgt. Want dat kan niet. Hij deed het gewoon. En dan heeft hij uiteindelijk in de 8 jaar dat hij tot zijn dood heeft gekapt, 260 stenen beelden gemaakt. Als je foto's van Pa zijn atelier ziet, en we hebben er op de nieuwe website, die dus nu ook in de lucht is, heel wat staan, dan zie je een heel chaotisch atelier, wat niet zo chaotisch is als het lijkt, maar alles te maken heeft met het feit dat hij altijd tegelijkertijd met alle mogelijke technieken bezig was en zich ook kon ontspannen door zich in te spannen met een andere techniek. En om een beetje een sfeerbeeld op te roepen van dat overvolle atelier heb ik hier deze reconstructie gemaakt met spullen die uit het atelier komen. Inclusief ontwerptekeningen, zodat je ook ziet dat aan een hoop dingen uiteraard een gedachteproces vooraf gaat en tekeningen gemaakt worden. Ontzettend veel in het atelier gezien en ik herinner me ook heel goed dat ik als manneke van een jaar of 4, 5 al naar de schatten in dat atelier zat te kijken. En tussen die schatten zat ook af en toe wat textiel, wat hij nog had uit de tijd dat hij in Amsterdam studeerde. En op de een of andere manier fascineerde mij dat enorm. Zodanig dat ik vanaf mijn 14e textiel ben gaan verzamelen. Omdat het paspoortjes zijn naar andere culturen. Elk kledingstuk, elke omslagdoek, elke
te draperen doek waar een gewaad van wordt gemaakt. Ze vertellen allemaal iets over een cultuur waar wij in het Westen gemiddeld genomen heel weinig van weten. En waar we meer van zouden moeten weten om te zien, te erkennen dat er elders in de wereld ontzettend rijke culturen zijn die ook heel fascinerende dingen maken. We zijn nogal als witte nogal eurocentrisch ingesteld, maar vergeet de rest van de wereld even niet. Sterker nog, ik denk dat als we het willen redden, dan zullen we veel beter naar de rest van de wereld moeten kijken.